Door het razend populaire Rad van Fortuin is Hans van der Togt een van de bekendste gezichten van RTL 4 geworden. Bij zijn dagelijkse presentatie wordt hij bijgestaan door de inmiddels niet minder bekende Leontien Ruiters. Wheel of Fortune is de Amerikaanse moeder van het Rad van Fortuin. Het programma wordt over de hele wereld uitgezonden. Tot en met Maleisië toe is het razend populair. In de Verenigde Staten bestaat het Rad al 10 jaar. 5 avonden in de week, 5 ochtenden en in het weekend is het spel op televisie te zien. In Nederland wordt het Rad alleen door de week uitgezonden. Maar er zijn meer verschillen met Amerika. Het grote verschil is dat ze in Amerika alleen maar geld geven aan de kandidaten. En wij werken nog steeds met prijzen. En dat ze in Amerika in de superronde hele eilanden en huizen kunnen winnen. En wij het nog steeds doen met de auto of de keuken. 6, 5, 4... Van Fortuin. En uiteraard, laat het zijn, deze hele week weer iedere dag alle letters aan ons zien. Hier is hoor, onze enige echte Egunna. Oeh, daar komt zij. De opkomst van Leontien is veranderd. Wat vindt ze daarvan? Heel erg leuk, want in het begin deed Hans het dan alleen. Die zei mijn naam. Toen hebben we er dan ingegooid dat het publiek het ook deed. En dat was heel erg leuk. Dat was echt, tjak, Leontien, keihard geroepen door het publiek. Ja, dat was leuk. Ja, het staat er. Ja. Ja, moet je luisteren, ja, dat doe je toch... De wc-deur trekken. De wc-deur trekken, man! Oh. 2650 gulden. Ga je gang, kies een paar mooie prijzen, Angelique. Ik had graag voor 1400 gulden de wasmachine. Voor 1400 gulden de wasmachine. Dan blijft er nog over 1250. Oh jee, nou wordt die moeilijk. De mini-set. Ja, voor 960 gulden één mini-set. Dan blijft hem tot 92 staan. Bij het Rad van Fortuin wordt veel tijd besteed aan de selectie van de kandidaten. Bas, natuurlijk. Ja. Wij nodigen al die mensen, althans de redactie natuurlijk, die nodigen al die mensen uit hier naar Alsmeer. Er komen er dan zo'n 600 op een dag in 6 groepen van 100. Die krijgen een hele moeilijke puzzeltest voorgelegd, zoals dat gaat in de superronde, waar dus alleen maar de verschillende categorieën worden gegeven met medeklinkers erin. Er worden geen klinkers gegeven. En dat zijn 15 testen, 15 puzzels die ze moeten oplossen. En daar moeten ze minimaal 10 van goed hebben. Omdat we weten dat als ze eenmaal hier staan met de camera's en de lichten en het publiek erbij natuurlijk, gaat er minstens 40% van hun puzzelkennis verloren door de spanning en de zenuwen die ze toch hebben als ze hier zijn. Puzzelt Hans zelf ook in zijn vrije tijd? Nee, absoluut niet. Zo stom als ik weet niet, want ik zie nooit wat. Nee. Het Rad van Fortuin is over de hele wereld een groot succes. Het is de formule en de formule is zo goed omdat mensen thuis kunnen meepuzzelen. En de sport is gewoon om het altijd net eventjes eerder te weten als de kandidaten die in de uitzending zitten. En als ze dat dan bereiken thuis, dan hebben ze zelf een beetje het gevoel van winnaar of winnares te zijn. Zonder Amerikaanse prijzen als eilanden of huizen haalt het populaire Rad van Fortuin hier binnenkort glorieus zijn 700ste uitzending.